En we gaan luisteren naar Sint-Sebastianus Meer. Ja, in Meer zitten we nooit zo'n goede muziek verlegen. Maar het koningspaar, kijk, in Meer kent ze gewoon als inwoner, hoeft niet dit te zien van de schutterie, maar dat kent ze meedoen aan het vogelscheten. En 2 leeën van de Hermenie uit Meer, Sint-Cecilia, die ook in de hoge divisie speelt. Die hebben de vogel afgeschoten. Celine Andreen en Michael Gubbels zien het koningspaar voor Meer. Maar spelen dus ook in Sint-Cecilia en zullen op concours gaan in november. Jammer genoeg niet naar het WMC, maar ze gaan naar Zutphen met Sint-Cecilia Meer. De manschappen met Jos Sande, commandant.